Spreken heel veel sociologen dat we in een angstsamenleving zitten. En laten we ook niet vergeten, we hebben een moeilijk jaar achter de rug. Ja. 2015 wordt door heel wat mensen intussen het jaar van de angst genoemd. Ja, maar wat doet de angst met de liefde? Wel, de angst dat is dat wat ons verlamt, wat ons niet laat groeien en bloeien. Terwijl mijn definitie min of meer over liefde is dat wat ons laat bloeien en groeien en ontplooien als mens. Maar niet alleen mij, maar ook de groei en de ontplooiing van de ander mogelijk maakt. En ik zie in mijn werk, maar ook in het onderzoek die ik heb gedaan voor het boek, dat er heel veel angst is. Er is angst om niet mee te tellen. Er is voor jongeren bijvoorbeeld. Er is angst uit de onzekerheid. Heel veel mensen die onzeker zijn of ze hun job kwijt zullen raken, of jongeren die gestudeerd hebben of ze een job zullen vinden, ouderen of ze zullen rondkomen met hun pensioen enzovoort. Er zijn heel veel voorbeelden. Ik kan bijvoorbeeld een voorbeeld om een beetje concreet te maken. Iemand die ik ken, die werkt voor een bank en hij zegt soms, ik zie mijn kinderen gedurende dagen niet. Hij begint om 8 uur 's morgens te werken tot 11 uur 's avonds. En het job die ze vroeger met 14 mensen deden, moeten ze nu met 8 mensen doen. Dus hij moet langer en harder werken. En ik zeg, ja, maar is daar niet een probleem? Hij heeft nu ook lichamelijke klachten. Hij zegt, wel, wat kan ik doen als ik mijn job kwijt ben? Hoe ga ik mijn 3 kinderen brood op de plank brengen? Maar van waar komt die angst? Want ja, dat is er toch zomaar niet gekomen. Ja, maar die angst komt door de steeds toenemende ongelijkheid in onze samenleving. Jij zegt, het is eigenlijk de schuld van het neoliberalisme? Ja, daar heeft het neoliberalisme zit voor veel tussen. Ja. Als er armoede bijvoorbeeld in onze stad is toegenomen, de ongelijkheid in onze stad en in de wereld is toegenomen, nog nooit in de menselijke geschiedenis hebben 62 mensen evenveel rijkdom gehad als 3,6 miljard mensen. Maar het is niet alleen socio-economische, ook bijvoorbeeld de komst van de vluchtelingen. We zitten, dus de confrontatie met de ander die anders is zoals ik, we zitten ook in snel veranderde tijden. Bepaalde sociologen spreken over een vloeibare moderniteit. En de verandering, dat is doodnormaal, zorgt ervoor eigenlijk dat wij angstig en bang reageren. Ja, en die angst belet ons om lief te hebben, want angst heeft ook een negatieve impact op ons zelfbeeld. En een negatief zelfbeeld zorgt ervoor dat we eigenlijk niet kunnen lief hebben. Het lijkt wel uit de Bijbel te komen. Ja, misschien. Het is daarom dat in mijn boek ook heel wat inspiratie haal uit spiritualiteit, uit religies. Maar voordat ik iets over liefde vertel, wil ik heel kort iets over angst zeggen. Wat ik zeg is, wat wij moeten doen, is de confrontatie met angst aangaan. Meestal kiezen we om de angst te ontwijken, maar een probleem ontwijken is niet een probleem oplossen. Hoe moeten we dat doen? Door openheid te tonen. Maar wie angst heeft, is al kwetsbaar. En als je openheid toont, je stelt je nog kwetsbaarder op. Ja. Maar ik zeg, dat is eigenlijk onze enigste oplossing. Anders blijven we in die gevangenis van angst zitten en belanden we in depressies, in burn-outs, zelfmoordneigingen enzovoort. Maar als we die openheid tonen, vertrekken we vanuit vertrouwen in de ander, die anders is dan ik, vertrouwen in de wereld. En dat zijn de eerste belangrijke stappen die ons richting liefde nemen. Ja. Want maar die openheid die moet wel komen op een moment dat je jezelf graag ziet, toch? Of niet? Ja, inderdaad. Dus als we het over liefde hebben, ik pleit eigenlijk voor zelfliefde. En zoals u terecht zei, dat is een boodschap die we al heel lang zien in boeddhisme, in de islam, in christendom enzovoort. Hè. Dus heb jezelf lief. Ja. En om jezelf lief te hebben, is het belangrijk dat je je goed voelt, dat je zelfwaarde hebt. En daarom dat ik zeg, we moeten zoveel mogelijk investeren in mensen die het moeilijk hebben, in jongeren, zodat zij meer zelfwaarde hebben. Als ze zelfwaarde hebben, komen ze tot zelfliefde. En ik ben hoopvol. Ik ben heel hoopvol. Waarom? Omdat ik denk dat elk van ons minstens 1 iemand lief heeft. Ja. En als we hebben in ons de capaciteit om lief te hebben. Maar het moet meer. Maar we moeten meer mensen lief hebben. Het moet meer in de zin van, door het neoliberalisme en door het kapitalisme, als wij zelfliefde hebben, gaan we eerder richting narcisme. En ik zeg, dat is niet de richting die we moeten gaan. Als wij zelfliefde hebben, we moeten ook de stap naar de ander zetten.
Zoals ik daar straks zei, de definitie van ware liefde voor mij is niet alleen de eigen groei en ontplooiing mogelijk maken, maar ook die van de ander. Ja. Dus van daaruit denk ik dat het heel belangrijk is om hoe kunnen we liefde ontwikkelen in vriendschappen en ook in gemeenschappen. Ja, en dan zeg je, dan is Brussel eigenlijk wel de ideale stad om dat te testen, om eigenlijk van die grootstad een liefdeslaboratorium te maken. Ja, inderdaad. En ik denk dat er heel veel mensen gewoon niet beseffen wat voor een privilege is eigenlijk om in deze stad te wonen, te werken of er gewoon te zijn. Brussel is op papier de meest diverse stad ter wereld. Ja. In liefde is heel belangrijk het verschil, vertrekken vanuit het verschil en het verschil erkennen. Wel, we hebben geen andere keuze in deze stad dan vanuit het verschil vertrekken. Dus we hebben eigenlijk een enorme potentieel om van die liefde echt werkelijk een geslaagd project te maken. En ik denk dat er heel belangrijk is om het middenveld, om politici, om het onderwijs, om ouders, om iedereen in dat project erbij te betrekken en te zien hoe kunnen we tot een liefdessamenleving komen. Oké, dan moeten ze dit boek dan maar eens lezen. Liefde in tijden van angst. Bleri Lesje, dankjewel en een fijn Valentijnsweekend gewenst. Ja, dank u wel.